Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today. Welkom bij SV Urk TV met een verslag van de competitiewedstrijd tussen Urk en Zwift uit Amsterdam. Gespeeld op dinsdag 22 maart 2022. De wedstrijd die anderhalve week geleden werd afgelast vanwege coronaproblemen bij tegenstander Zwift. En die dus op deze doordeweekse avond afgewerkt moest worden op het Sportpark de Vormt. Er waren een kleine 300, 350 toeschouwers op de wedstrijd afgekomen. En die zagen dat Urk gelijk vanaf het begin probeerde om het verschil te gaan maken. Er is het Iden Nijntjes richting Hessel Snoek met een voorzet. Komt de bal opnieuw bij Iden Nijntjes terecht. Geeft er nog een en is het Klaas Romkes. Maar zijn kopbal gaat een metertje of twee naast het doel van de doelman van Zwift. Er zit hier een schot van Johannes Schrijver, maar dat belandt in het zijnet. Zwift, een van de beste voetballende ploegen uit de hoofdklasse B volgens trainer Gert-Jan Karsten van Urk, verstopte zich niet en ging ook rustig in de aanval op Urk. Goed voetballende ploeg. Die het echter af en toe af moest leggen tegen het fysieke geweld van de Urkers. En hier een lange bal van William de Boer en die zet Hessel Snoek vrij voor de doelman De Meza van Zwift. En dan is het na 12 minuten 1-0 in het voordeel van Urk. Goede start. Tweede echte kans. Wordt gelijk benut. Dat is natuurlijk balen voor Zwift. Maar een prachtig begin van de wedstrijd voor Urk. Lucas Nagel richting Riekelt-Jan Brands. Gooit de bal maar eens een keer diep richting Johannes Schrijver. Dan is het Hessel Snoek die onderuit getrokken wordt. Alleen scheidsrechter Van de Werf ziet er geen overtreding in, dus ook geen strafschop. Zwift met een hoekschop. Hier zit Richard Strijker die de bal uit zijn doel weet te werken. Hier trikkelt Jan Brands met een lange bal. En Klaas Romkes. Heel wat fysieke duelletjes af. Werkte met zijn tegenstander. Komt de bal bij Riekelt Nijntjes terecht, maar die moet met zijn verkeerde been op het doel schieten. En de bal gaat een meter of 3-4 naast. Foute paas van Zwift. En dan een balletje. En dan via komt de bal toch voor Klaas Romkes benen. En hij weet na ruim een half uur spelen Urk op een 2-0 voorsprong te zetten. En misschien is het voortbarig om te zeggen, maar was dat eigenlijk toch ook wel eens een beetje de genadeklap voor de ploeg uit Amsterdam. Je ziet dat Urk 2-3 kansen krijgt en ze bijna allemaal benut. Romkes. Lekker voor Klaas Romkes. Die zich in de eerste helft een slag in de rondte werkte. Iden Nijntjes. Dit is natuurlijk Iden den Dulk. Helemaal niet kwalijk. Die samen met Benny Dunnik het centrale duo was vanavond achterin bij Urk. Hier is het een gevaarlijke aanval van Zwift. Maar een keurige redding van Richard Strijker. Op het schot in de korte hoek. Zwift verstopte zich helemaal niet. Bleef ook na de 2-0 achterstand gewoon aanvallend spelen. Maar dat betekende natuurlijk ook dat ze vrij veel ruimte weggaven. Hier is het opnieuw Klaas Romkes. Maar zijn paasje op William de Boer die aan de linkerkant opkwam wordt onderschept door de verdediging van Zwift. En Zwift ging gelijk in de tegenaanval. De rechterkant. Komt er een voorzet. Tenminste, dat is een voorzet bedoeld. Achter het doel van Richard Strijker beland. Zo gaan we langzamerhand richting de rust. Met wat aanvallende acties van Zwift. Maar de heren voerden dat af en toe gewoon een beetje te ver door. Nieuw naar de rechterkant. Komt er weer een voorzet. Een kopbal van de nummer 14, Ties Bosch. Maar die belandt ruim naast het doel van Richard Strijker.
nog een keer Urk. Klaas Ronkes. Is het Lucas Nagel. Die de bal opvangt terug op Klaas Ronkes. Die ziet Johannes Schrijver. Die probeert het van afstand. Maar zijn schot mist kracht om gevaarlijk te worden. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties. Totec installatietechniek. En No Milk Today. Goed, dan gaan we gelijk maar verder met de tweede helft. Ruststand 2-0 in het voordeel van Urk. Swift wisselde in de rust twee man. Om wat meer power naar voren te krijgen. En de ploeg begon ook heel aanvallend. Hier weer een redding in de korte hoek van Richard Strijker. Die vanavond heel attent stond te keeper. Een onderschepping van Riekeltjan Brans. Dan komt er een hele lange bal. In de richting van Klaas Ronkes. Hij maakt een paar bewegingen. Die kijkt. Je ziet aan Riekelt Nijntjes. De bal terug op Ieder Nijntjes. En dan via de kluts belandt de bal voor Hesselsnoek. En die heeft geen moeite om de 3-0 kiezelhard achter doelman de Meza van Zwift te schieten. En dan is natuurlijk de wedstrijd na 5 minuutjes in de tweede helft natuurlijk helemaal beslist. Zwift stond er een beetje bij en keek er een beetje naar. En voor Gert-Jan Kasten begon toen ook het grote wisselen. Jelle de Boer ziet u hier in het veld komen. Hij verving Klaas Ronkes. Hier zit opnieuw Riekeltjan Brans met een wat mindere bal. Maar er wordt keurig teruggeknokt. Hier zit Johannes Schrijver die de bal richting Jelle de Boer. Die paast op William de Boer. En dan is het een paar minuten later 4-0 voor Urk. En dan is er net een kwartiertje gespeeld in de tweede helft. Urk op rozen. Waarschijnlijk niet verwacht dat er na een half uur spelen al, een half uur na 60 minuten spelen al zo'n tussenstand op het bord zou staan. Goed, Urk geloofde het daarna wel een beetje. Nam duidelijk gas terug. En Zwift probeerde het, en dat valt te prijzen bij de gasten, probeerde echt voetballend nog een doelpunt te maken, of meerdere doelpunten te maken. Goed, dan weer een paar wissels. Pieter Brands, Lucas Stol komen in het veld voor Hesselsnoek. En voor Riekelt Nijntjes, kwartier voor tijd. Nog een voorzet op Jelle de Boer. Maar die ziet zijn schot een paar centimeter naast de verkeerde kant van de paal gaan. En dan zijn we echt aanbeland in de slotfase van de wedstrijd. Nog een keer Zwift. Maar deze bal wordt simpel gepakt door Richard Strijker. Er is nog een paasje binnendoor op Jelle de Boer. Die kijkt paas terug op Ieder Nijntjes. Maar die zijn schot gaat ver over. Zo wordt het uiteindelijk 4-0 voor Urk. En kunt u straks nog luisteren naar interviews met de beide trainers. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties. Totec installatietechniek. En No Milk Today. Martin de Groot. In ieder geval, in Amsterdam maakten jullie het Urk heel erg moeilijk. Uiteindelijk op nip voor 3-2 overwinning voor Urk. En hier maakten jullie het Urk helemaal niet moeilijk. Heel erg makkelijk, zou ik zeggen. Ja, ik denk dat wij het onszelf heel moeilijk maken in plaats van Urk. Ballen die je normaal weg moet schieten, schiet je niet weg. Er wordt gezegd naïviteit, maar ik denk dat het geen naïviteit is. Want het is een structureel probleem wat we elke keer hebben. Uitballen geven aan de tegenstander. We kunnen heel goed voetballen. En als je het positiespel ziet van Zwift, dan denk ik dat we een 9 scoren. Maar het gaat uiteindelijk om goalen maken. En dat hebben we niet gedaan. En we hebben de goalen weggegeven. En Urk heb daardoor dik verdiend gewonnen. En ja, jullie zitten in een dip op het ogenblik. In een hele grote dip. En vandaag werd het weer eens duidelijk. Hoe ga je daaruit komen de komende weken? Nou, we gaan eerst donderdag eens met elkaar praten van dat het spelletje allemaal leuk kan zijn, maar het gaat om doelpunten maken. En
als je toch wel in de hoofdklasse wil blijven, moet er wel wat gebeuren. En daarnaast zijn er heel veel geblesseerde spelers. En dan gaan we eens goed inventariseren hoe fit ze moeten gaan worden. Want sommigen duurt het veel te lang. En sommige prominente spelers die we hebben, die zitten al weken in een dip of zijn geblesseerd. Ja, daar moeten we gewoon echt iets aan gaan doen. Dus iedereen moet er wat, wat extra's voor doen om, om de komende weken een winstpartij af te leveren. Word je nou de komende weken psycholoog of voetbaltrainer? Nee, kijk, we doen het met z'n allen en in de rust ben ik heel boos geworden. Kijk, het is helemaal niet erg om te verliezen. Maar wij geven de goals gewoon weg de eerste helft. En dat is gewoon jammer, want we hebben zelf ook 3-4 kansen gehad om te scoren. En dan ga je naar rust met 2 nieuwe wissels, denk je van nieuw elan. We hebben nog een kans. Ja, en na een kwartier is dat ook klaar. Dus het is gewoon frustrerend. En psycholoog of trainer, je bent een team. En dan moet je in slechte dagen moet je ook uit zien komen. In ieder geval genoeg werk aan de winkel de komende weken, Martin. Veel succes daarbij. En we eens kijken wat de trainer van Urk van deze wedstrijd vond. Dankjewel. Graag gedaan. Ja, Gert-Jan Karsten, een 4-0 overwinning. Een makkelijke overwinning. Zeg ik dat goed? Nee, dat zeg je niet goed. Want? Omdat hun heel goed kunnen voetballen. Het enige wat wij wel goed gedaan hebben is profiteren. Ja, hun spelen altijd met risico in de opbouw. Altijd met positiespel. Ja, en als je dan de bal verovert. En dat hebben we goed gedaan, denk ik. Dus veel energie geven. Dan ligt het ook open. Ja, en met name de eerste goal was daar een schoolvoorbeeld van. Ik geloof dat Pip vlak voor onze neus die slijding inzet. Dan ineens die snelle bal geeft. En dan sta je maar zo voor. De derde goal schiet ook door. Sta ik maar zo ineens op 3-0. En ik vind dat we met name na de 4-0 verzuimd hebben om met die legio ruimtes en kansen beter om te gaan. Om de score nog verder uit te bouwen in ieder geval. Als je kijkt naar de wedstrijd op zich. Want kansen, ja, je hebt er een paar weggegeven. Eindelijk is een ploeg die probeerde te voetballen, die niet voor hun eigen goal bleven hangen. Dat moet jou dan wel plezierig stemmen. Ja, dit is een hartstikke mooie ploeg. Maar ik kan me voorstellen dat hun er weinig verkopen. Nummer 20 is in mijn ogen de beste speler in deze klasse. Maar zaterdag verliezen we van een ploeg die nog niet eens 10% van de kwaliteit heeft die deze ploeg heeft. Ja, dat is ook Urk, hè? Dus wij kunnen heel goed zijn en heel slecht zijn, dat heb ik je al vaker verteld. En wij zijn net zo goed als het team. Wij hebben individueel minder spelers die het echte verschil maken. En wij moeten echt collectief goed zijn. En nou ja, dat waren we vandaag bij Vlagen. Maar bij Vlagen waren we ook nog heel slordig in de passing. Nou, er staan ook weer lichtpunten tegenover. Goed, ieder weer centraal achterin. In het begin nog wel even moeizaam. Hun speelden met 2 spitsen en dan met een open linkerkant. Dus daar waren we wat zoekende, maar die ging steeds beter spelen. En het debuut van Lucas Tol is natuurlijk weer een winst voor deze vereniging. Ja, want dat is dan weer zo'n jonge speler die doorkomt. Ben je daar al een beetje mee bezig voor het nieuwe seizoen om jonge spelers mee te nemen in de ontwikkeling naar het eerste elftal toe? Nou ja, we hebben Joel Tol al laten debuteren tegen Volendam. Nu Lucas Tol weer, Ieder den Dulk, Ieder Neentjes. Johannes is volgens mij, is hij 20? Dus ja, wij hebben gewoon een heel jong elftal eigenlijk, als je het goed beschouwt, met een paar oudere spelers erbij. En die balans die lijkt op dit moment hartstikke goed. We staan hartstikke keurig bij in de stand. En nou ja, ik kijk altijd naar plek 5, zoals je weet. En dat gat is nu 8 punten, dus daar ben ik content mee. En zaterdag wachten gewoon weer een zware opgave tegen SSC Putten, die op dit moment, zeker in de tweede periode, heel goed presteren. En daarvan verwacht ik dat ze minder het aanval kiezen en het spel op de mat leggen wat deze tegenstander wil. Deze tegenstander denkt echt uit balbezit. Dus dat is voor ons ook weer een extra moeilijke opgave. Dus ja, we kijken gewoon lekker van week tot week. En we hebben 3 doelstellingen. Linker rijtje. We hebben verjongen en aanvallend voetbal. Nou, dat gaat nog steeds goed. En ik weet wat jij wil zeggen. Nou ja, het kan nog steeds. Het kan nog steeds. En dan kijken we in ieder geval zaterdag tegen SSC Putten. Want dat wordt in ieder geval qua voetbal misschien nog wel een moeilijkere wedstrijd dan deze. Kwalitatief misschien een mindere tegenstander. Maar qua uitvoering wordt dat weer een mooie uitdaging voor de komende dagen om daarop te trainen. En SSC Putten ook aan de zegenkaart te binden. Succes daarmee in ieder geval, Gert-Jan. Dankjewel.